Nu goedendag, beste kijkers en welkom bij een nieuwe video van Varen met Plezier en welkom bij deel 5, jawel, hoofdstuk 5 van onze cursus Radar, of onze kennismakingscursus van de Radar voor de pleziervaart. Nu, vooraleer wij verder gaan, wens ik even twee dingen te zeggen. Ten eerste, heel belangrijk, heeft u de vorige video's nog niet gezien? Link in de beschrijving naar de volledige serie van deze cursus Radar. Waarom? Dan ben je mee, want op dit moment, als je hierop inpikt, ja, als je specifieke informatie nodig hebt over die breedbandradar, dan kan het nog, maar eigenlijk ben je best dat je heel de serie van in het begin start, zodanig dat je mee bent van waar dat we komen. Ten tweede, hoofdstuk 7, dat is ook wel het laatste hoofdstuk van deze serie. We zitten vandaag in hoofdstuk 5. Maar wat ben ik van plan? Ik ben van plan om eigenlijk de meest gestelde vragen in verband met de radar dat jullie naar mij opsturen, zowel via de reacties hieronder de beschrijving of via e-mail of via een andere weg. Ik ben van plan om deze voor een groot stuk, de meest interessante vragen toch, te behandelen in die laatste video, plus mijn advies met deze serie van wat kan je doen, wat kan je niet doen en onder welke voorwaarden, hè, na het volgen van deze serie. Nu daarom, heeft u vragen en bent u deze serie aan het volgen op het moment dat het in de maak is, vergeet zeker niet onder de video's of via e-mail naar mij dan vragen te sturen als u die heeft of als u aan iets twijfelt. Geen enkel probleem. Nu, als u deze video bekijkt of deze serie bekijkt eigenlijk, nadat deze volledig afgewerkt is, ook geen probleem. Stuur uw vragen op onder de reacties en e-mail en ik beantwoord ze met heel veel plezier. Nu laten we vandaag de dag verder gaan met breedbandradar. Nu, breedbandradar, wat is dat precies voor een ding, die breedbandradar? Wel, dat is een nieuw radartype dat wij uit de doeken gaan doen vandaag. Nu, welk radartype dan hebben we tot nu toe bekeken? Dat is eigenlijk de eerste vraag over wat we het gaan hebben. He, want ja, breedbandradar, allee, wat is dat nu, he, voor een beest? Nu, wat hebben we dan bekeken tot nu toe? Wel, tot nu toe hebben we eigenlijk vooral de pulsradar bekeken voor de pleziervaart op zee. Dat is eigenlijk heel onze serie van het begin tot nu. Dat is eigenlijk wat wij bekeken hebben. Hè? De pulsradar voor de pleziervaart op zee. Niet meer, niet minder. Oké, we hebben heel veel dingen ook niet gezien in verband met navigatie, omdat dat ook niet relevant is voor deze kennismakingsserie. Maar, en ook wat techniek hebben wij niet heel erg veel gezien, omdat het soms ook niet nodig is, of toch minder belangrijk voor deze kennismaking. Maar we hebben in het algemeen wel de pulsradar voor de pleziervaart op zee gezien. Je hebt nu toch wel al wat kennis mee. Dat beloof ik u, als u heel de serie van begin tot hier heeft gevolgd. Dus, pulsradar voor de pleziervaart op zee. Nu, dan is het ook belangrijk om te weten welke andere types zijn er dan nog. Hè? Want natuurlijk, allemaal goed en wel, maar welke types radar bestaan er eigenlijk nog, waar dat we eigenlijk geen weet van hebben? Wel, dat is ten eerste de breedbandradar, daarover gaan we het hebben in dit hoofdstuk vandaag. En we gaan het ook nog hebben over de inland- of de binnenvaartradar. Dat is volgend hoofdstuk. Nu, wat is daar het verschil mee tussen een pulsradar en een binnenvaartradar? Of een breedbandradar en een binnenvaartradar? Wel, dat heeft ook voor een groot stuk met wetgeving te maken dat anders is. Maar ook, ja, het is een specifiek toepassingsgebied. En het is wel heel belangrijk dat we het daarover dan ook gaan hebben. Hè? En daarom eigenlijk dat wij dat in een apart hoofdstukje gaan gieten, zodanig dat jullie toch iets kennen of toch geïnformeerd zijn over de binnenvaartradar, dat je er toch van gehoord hebt en dat je toch iets weet. Daarom gaan we het ook vandaag hebben over de breedbandradar, zodanig dat je ook van die breedbandradar, dat je daar toch van gehoord hebt, dat je ongeveer een idee hebt wat het is en waarom dat eigenlijk een belangrijk hoofdstuk kan zijn.
Nu, we gaan ons verhaaltje verder en we gaan naar 2010, of we gaan toch rond 2010 zitten. Wat is er eigenlijk gebeurd in de wereld van de maritieme radar, van de radar op eigenlijk de scheepvaart? Wat is er eigenlijk gebeurd in 2010? Wel, in 2010 zijn er eigenlijk verschillende radarfabrikanten die hebben samen eigenlijk de handen een beetje in elkaar geslagen, ook omdat zij voor een stuk ook van als moederbedrijf eenzelfde moederbedrijf hadden, ongeveer. Hè. Maar wat is er eigenlijk gebeurd? Die hebben gezamenlijk een nieuw type radar ontwikkeld. En waarom hebben zij dat gedaan? Wel, eigenlijk, de reden is vrij eenvoudig. Het probleem is, er zijn nieuwe technologieën mogelijk, hè? Vooral geavanceerde technologieën. Wat is nu het probleem met PULS? We weten dat de PULS-radar enorm veel nadelen heeft. We weten dat. We weten, we zitten met onze minimumafstand. Wij zitten met van alle problemen met PULS. En ja, PULS is goed en PULS kan je heel goed optimaliseren. Dat is ook iets wat wij in de volgende video gaan zien bij de binnenvaartradar. Dat je een PULS-radar enorm hard kan optimaliseren, maar op het einde van de rit heeft dat wel zijn beperkingen. En toch is men erin geslaagd voor de burgervaart, voor de burgers, voor de burgervaart en voor de, in dit geval ook de scheepvaart, is men erin geslaagd om een nieuw type radar te ontwikkelen. En men noemt dat ook wel de moderne radar, dat is een beetje, durft men soms te zeggen, je hoort het niet vaak, maar eigenlijk kunnen we dat de moderne radar noemen of de broadband radar. Broadband, breedband radar, naar het Nederlands vertaald. Nu, waarom dat zo noemt, die breedband, dat gaan we bekijken in deze video, hoe dat komt. En wat was dus het idee? Het idee was om vele nadelen dus van die pulsradar die we hebben ook te kunnen gaan wegwerken. Want wij weten dat de pulsradar op zich heel veel beperkingen biedt. In verband met het kunnen waarnemen van een object, kennen wij de drie regels nog van om eigenlijk een object succesvol te kunnen waarnemen? Regel nummer 1. Het object moet waarneembaar zijn. Wat wil dat zeggen? Binnen waarneembare afstand, dus niet te kort en ook niet te ver. Het object moet waarneembaar zijn. Er mag ook niets beletten dat de radioenergie gegenereerd door ons radartoestel, dat die, er mag niets beletten dat in dit geval ons object dat we willen waarnemen, dat die wel radioenergie krijgt en die de kans krijgt om die radioenergie terug te ketsen naar ons radartoestel, zodanig dat wij dat object kunnen detecteren. Dus niets mag beletten dat eigenlijk in dat geval het object niet zichtbaar is. Nu, ten tweede, wat was het tweede ding? Ook het object of hetgeen wat wij willen terugreflecteren, het materiaal waaruit dat gemaakt is. Het materiaal moet voldoende reflecteerbaar zijn. Denk maar aan materialen met een grote dichtheid en ook materialen die goed glijden. Die werken heel goed met elektromagnetisme. Dus, heel belangrijk. En ten derde, en ook een heel belangrijke, er moet een goed betrouwbaar reflectievlak zijn. Dat wil zeggen, ook al zijn de eerste twee dingen waar, dus het object is waarneembaar en het is uit een goed materiaal gemaakt, als er nergens een goed reflectievlak is dat eigenlijk onze radioenergie, gegenereerd door ons radartoestel eigenlijk, dat gaat die radioenergie kan terugsturen naar ons radartoestel, kunnen wij dat object ook heel moeilijk tot niet waarnemen. Dat zijn de drie nadelen en enkele van deze nadelen zullen worden weggewerkt. En het leuke eraan is, oké, ik ben terug kunnen gaan, vorige keer is dat niet gelukt, maar het leuke aan dit type radar is, ondertussen, we zijn weer, in 2010 zijn de eerste breedbandradars dus officieel op de markt gekomen. En het leuke is dat ondertussen, we zijn weer wat jaren later, is eigenlijk die type radar ook veel betaalbaarder geworden voor in dit geval de pleziervaart. Dus het is zeer interessant om deze technologie te gebruiken. Het is ook veel verbeterd tegenover in het begin, wat wel heel positief is.
En dat gaan we ook een klein beetje zien vandaag, dat ik er wat commentaar ga bijgeven. Nu, we gaan bekijken hoe werkt die breedbandradar nu. Nu, ik wil jullie eerst goed waarschuwen. Ik ga niet tot in het volste detail gaan van hoe dat ding werkt, want dan ben ik volgende week met jullie nog bezig. Hè, voor dat allemaal ook wiskundig te laten zien. En ook te laten zien wat gebeurt er nu exact. En heel de boel. Hè. Maar ik ga heel eenvoudig proberen aan jullie uit te leggen wat maakt de breedbandradar of deze technologie nu zo uniek tegenover zo'n pulsradar. We gaan de twee een klein beetje met elkaar gaan vergelijken. Dat gaan wij doen vandaag. Nu, hoe werkt dat? Wat is het eerste dat we moeten weten van de breedbandradar? Het eerste dat wij moeten weten, dat is de magnetron. Hé, want we weten ook, bij een pulsradar zat er een magnetron in voor onze, hé, voor onze energie op te kunnen wekken. Hé, onze magnetron voor een grote hoeveelheid energie richting de antenne te kunnen duwen. Daar hadden wij een magnetron voor nodig. Om die pulsen te kunnen gaan, hé, om die pulsen eigenlijk te kunnen genereren. Die magnetron, die is er niet meer. Die is vervangen door solid state technology. Nu, wat wil dat zeggen? Dat wil ook wel zeggen dat dat vaste technologie is. Nu, dat is nog altijd heel vaag. Wat wil dat eigenlijk zeggen? Eigenlijk, ons radartoestel heeft geen magnetron meer. Eigenlijk is dat meer een normaal radiotoestel geworden. Net zoals jouw marifoon werkt, net zoals andere radioapparatuur werkt, net zoals jouw telefoon werkt. Het is een modernere technologie geworden. He, dus dat wil zeggen, eigenlijk gebruiken wij bijna de technologie dat erin zit, is zowel de zenders als de ontvangers zijn eigenlijk gewone radioantennes geworden met een normale manier van zendvermogen en ook een normale radiotechnologie. He. Dus solid state technology, het is veel compacter geworden, het is heel veel verbeterd tegenover het oude systeem. He. Alles bijna zit op een heel kleine plaats. Als je weet hoe dat eruit ziet, dan zie je dat allemaal zeer zit op een heel klein oppervlak. He. Rechtstreeks op die chipset, het is allemaal veel gemoedelijker geworden, allemaal gemoderniseerd materiaal. En ik denk dat het belangrijkste is van wat je ervan moet onthouden. Het is net bijna hetzelfde geworden als jouw marifoontoestel, allemaal heel elektronisch geworden, allemaal lagere vermogens enzovoort. Dat is het eerste dat belangrijk is. Het tweede dat is, wat gaat het toestel dan doen? Hè? Nu dat wij beschikken eigenlijk over normale radiotechnologie, waar dat bijna alles overal hierin zit. Wel, dat is het toestel. Wat gaat dat toestel nu doen? Hè? Breedbandradar, een brede band. We weten in welke band opereren de meeste scheepsradars vandaag de dag. Dat is de X-band of de 9 gigahertz band. Hè? Weten we dat nog? Hè? Vanuit, ik denk dat het hoofdstuk 3 was. Hè? De 9 gigahertz band. Een brede band hebben. Wat wil dat nu zeggen? Wel, het toestel die zendt eigenlijk een constant frequentie modulerend signaal uit. En je kan zeggen, alleen constant. En wat wil dat nu zeggen? Een constant, dus continu zendt dat toestel uit. Hè? En die kan eigenlijk zenden en ontvangen tegelijkertijd. Dus er staan meerdere zenders op en meerdere ontvangers. Zeer gevoelige zenders, zeer gevoelige ontvangers. En die gaan eigenlijk, de zenders gaan continu uitzenden, maar die gaan niet zomaar uitzenden. Dus die gaan niet zomaar radio-energie uitzenden. Hè. Nee, die gaan gewoon eigenlijk een constant frequentie-modulerend signaal. En waarom is dat frequentie-modulerend signaal belangrijk? Wel, dat wil zeggen dat de energie die wij gaan uitzenden, gaat continu gecontroleerd van frequentie veranderen. Nu, in realiteit gaat dat verschrikkelijk snel, hè? Maar dat is eigenlijk wat er gebeurt. Dus daarom breedbandtechnologie. In de breedte van de band wordt gebruikt. En je kan zeggen, wat wil dat zeggen? Dat wil zeggen, door die 9 gigahertz band gaat die zorgvuldig stijgen en dalen, stijgen en dalen, stijgen en dalen. En waarom gaat die dat doen? Wel, die gaat dat doen omdat, weet je nog, pulsradar. Wat was het probleem met pulsradar? Wel, pulsradar die ging roepen, die ging een echo sturen, die ging zeggen, echo, en dan ging die beginnen heel hard liggen luisteren van, komt er iets terug? En
materialen die het beste eigenlijk die radioenergie terugketsen, die gaan op die frequentie, die gaan het beste reflecteren en die gaan we kunnen detecteren. Nu, door die frequentie te moduleren, wat gaat er gebeuren? Dan gaan wij eigenlijk toelaten dat materialen, dat materialen die ook op andere frequenties binnen die 9 GHz band beter radio-energie terugkaatsen, gaan we ook de kans geven om op die frequenties op een efficiënte manier radio-energie terug te kaatsen. Ik denk maar aan hout. Ik denk maar aan polyester. Ik denk maar aan nog vaste stoffen. Een boei, een kajakker. Ik denk maar aan plastic. Al die, ik denk ook maar aan dingen bijvoorbeeld, hoe noemt het? Ik ben het eventjes kwijt, sorry daarvoor. Bijvoorbeeld een autoband is er uitgemaakt, rubber. Sorry, ik heb het gevonden, rubber. Dus andere vaste materialen die normaal heel moeilijk terugreflecteren, die gaan de kans krijgen om dankzij het frequentiemodulerend signaal. Daar gaat ergens een frequentie tussen zitten waarop dat die materialen met die soort dichtheid het beste terug gaan reflecteren binnen die 9 gigahertz band. En het is dat wat die breedbandradar gaat doen. Die heeft zeer selectieve, zeer gevoelige ontvangers en die gaan dat eigenlijk kunnen terug ontvangen en die gaan van heel die kaart van objecten die in die positie terugreflecteren, gaan die heel die kaart op je radarscherm zetten en dan kan je heel makkelijk zelfs de kleinste objecten zien op jouw radartoestel. Dat is eigenlijk wat er gaat gebeuren. Dankzij dat frequentiemodulerend signaal. En dat is de reden waarom dat men dat breedbandtechnologie noemt. Omdat heel de band zorgvuldig wordt gebruikt. Dus zoals ik al net zei, dit in combinatie met een zeer gevoelige en selectieve ontvanger zorgt ervoor dat wij heel, heel nauw kunnen gaan luisteren wat er gebeurt. Dus dan kunnen we heel nauwgezet, ook als er een fender of een boei ronddrijft van een materiaal dat normaal zeer slecht op niet reflecteert voor een pulsradar, geen enkel probleem, die breedbandradar die kan dat zien. Omdat die zeer selectief te werk gaat. En het toestel zendt en ontvangt dus gelijktijdig. Dus dat wil zeggen dat wij geen minimum... Theoretisch gezien hebben wij geen minimumafstand. In realiteit is dat iets anders, maar het gaat een zeer kleine minimumafstand zijn. Dus we hebben hier al wat problemen van onze pulsradar opgelost, hè, beste kijkers. En wat is het grootste voordeel hieraan? Dat is dat wij die magnetron ook niet meer nodig hebben voor zo'n opdrachten te doen. Dit met als resultaat dus dat het toestel uitzendt aan een zeer klein vermogen tegenover de pulsradar. Als je zo zorgvuldig, zo correct, zo selectief te werk kan gaan met jouw zenders en ontvangers, dan heb je geen groot vermogen niet meer nodig. Dan moet jij niet minstens die 4 kilowatt aan uitzendvermogen hebben. Dan zijn er nu op de markt al radartoestellen bij ondertussen die nog geen 4 watt uitzendvermogen hebben van breedbandradar. En die passen eigenlijk het wattage aan de hand van hoe ver dat je wil kijken. Dus wil je heel kort kijken rond de boot met het radartoestel, dan gaat dat heel erg laag gaan. Heel erg laag. Er zijn zelfs merken die beweren dat ze dan nog minder uitzendkracht hebben dan uw mobiele telefoon. Als je heel kort kijkt en is dat verder, dan gaat hij het vermogen een klein beetje opkrikken. Maar de meeste, maar op grotere afstand, de meeste breedbandradars die ik tot nu toe heb gezien, die liggen op een vermogen tussen de 15 en de 25 watt uitzendvermogen. Maar er zijn momenteel al nieuwere op de markt die rond de 4 watt uitzendvermogen zitten. Met andere woorden, uw portofoon, dus uw handmarifoon, die is in staat om met een hoger vermogen uit te zenden dan dat radartoestel in sommige gevallen. Dus de technologie is een pak beter geworden. Om maar een idee te geven. Maar, nog vooraleer dat we verder gaan, lees goed het handleiding van jouw radartoestel. Als je een breedbandradar hebt, van hoeveel het vermogen is enzovoort. En ook wat
de fabrikant voorstelt van veiligheidsmaatregelen enzovoort. Dus dat wou ik er even bij zeggen. Nu dan gaan we even de voordelen opsommen. Van die breedbandradar, wat voor voordelen gaat dat eigenlijk ons brengen? Wel, voordeel nummer 1. We zitten met een zeer kleine minimumafstand. Zoals ik al zei, sommige mensen zeggen zelfs, je hebt geen minimumafstand. Jawel. Maar die is zeer klein. Bijvoorbeeld, een van de nieuwere toestellen, die hebben door de fabrikant een gegarandeerde minimumafstand van 5 meter. Dat wil zeggen, het zou een droom persoonlijk voor mezelf zijn, als ik op mijn boot zo'n breedbandradar zou kunnen installeren, of achteraan. En het zou een droom zijn, ik denk niet dat het gaat gaan, maar het zou een droom zijn voor mezelf. Maar stel dat ik dat zou doen, dan zou die breedbandradar op de kleinste range dat ik heb, dus op het kleinste afstandsring dat ik heb, dat ik die kan instellen, die breedbandradar, dan zou ik de voorkant van mijn boot kunnen zien, want mijn boot is iets meer dan 6 meter lang. Om maar een idee te geven van, wow, dit is baanbrekende technologie, hè. Dus dan zou ik de boeg van mijn boot kunnen zien op dat radarscherm. Dus, zeer kleine minimumafstand. Heel goed voor in havens te manoeuvreren met potdichte mist. Alles dus dat in zeer korte afstand ligt, hè, zoals ik denk maar aan, ja, zoals ik al zei, havens, ook kleine vaarwegen. Heel groot voordeel, hè, want we krijgen een heel goed radarbeeld. Net daar waar het belangrijkste is, zien wij eigenlijk het meeste. En dat is het idee van breedbandradar. En dat is het probleem met de pulsradar. Als je al met een minimumafstand zit bij pulsradar van 25 of 30 meter, en dan nog is dat een probleem voor ook de herkenning. Hè? Dus dat wil zeggen, hè, de scheiding, zoals dat we gezien hebben met de horizontale stralingsbundel, is dat nog niet perfect. Ja, dan hebben wij dan hebben we een probleem, hè? Terwijl hier ga je letterlijk bij wijze van spreken naast de boot kunnen kijken wat er gebeurt. Ook, zoals we al gezegd hebben, stoffen die voorheen, of materialen die voorheen slecht zichtbaar waren, zijn nu eenvoudig detecteerbaar. Er zijn voorbeelden al geweest van toch wel wat mensen die bijvoorbeeld op hun radartoestel, op hun breedbandradartoestel, zeiden, ik zie hier iets op mijn radartoestel. En ik dacht eerst dat het een storing was, een valse echo was, maar er blijkt iets te liggen wat verderop, 100 meter verderop, in het water. Wat zou dat zijn? Die mensen die varen daar naartoe, en het is mistig, het is potdichte mist bijna, en zij komen daarnaast varen, en dan blijkt dat een autoband te zijn, dat aan het drijven is, en dat maar net boven het wateroppervlak zichtbaar is. Maar het was al meer dan een 100 meter afstand op dat breedbandradartoestel duidelijk zichtbaar. En eigenlijk, ze hingen daar net naast en nog steeds, op ongeveer 10 meter waren ze ernaast aan het varen en nog steeds was het duidelijk op het radarbeeld zichtbaar. En ook de vorm was zeer nauwkeurig. Dus, heel goed ding. Je kan dus ook obstakels zien, ik denk maar aan drijvende koelkassen, als die goed reflecteerbaar zijn. Dus dat wil zeggen, er is een reflectievlak dat die radioenergie rechtstreeks kan terugsturen. Geen enkel probleem. Die breedbandradar die zou dat dus technisch gezien kunnen waarnemen. Ook, en hier wil ik zeggen, let op. Kijk altijd goed naar de handleiding en het advies van de fabrikant, want dit is afhankelijk van radartoestel tot radartoestel, maar we zitten met een laag tot geen stralingsgevaar meer, wegens het lage uitzendvermogen. Hoera, hè? Als je een kleine boot hebt en je zegt, ik kan technisch gezien wel radar installeren, maar, god, die pulsradar, gevaarlijk, want ja, 4 kilowatt is het minimum, en ja, we weten het nog, wat dat kan doen vanuit de cursus, radio-energie aan een te hoog vermogen, dat warmt weefsel op, net zoals uw microgolfoven. Dus dat wil zeggen, bent u daar te kort bij, en u zit in die verticale stralingsbundel daarvan, probleem, want dan kan bijvoorbeeld, in dit geval een van uw meest zwakke weefsels van uw lichaam,
die gaan het snelste begeven. En dan kan u bijvoorbeeld, zoals we gezien hebben, blind worden. Omdat het netvlies wordt verbrand. En zo zijn er nog weefsels in het lichaam. Dus geen goed idee, maar in dit geval die breedbandradar. Die zendt amper iets uit. Hè? En dan zeker als je een breedbandradar hebt met een extreem laag vermogen. Ja, dan is het geen probleem op kleine boten om zo'n radartoestel veilig te installeren. Zonder dat je je zorgen moet maken. Want dan moet je eigenlijk meer angst hebben van, in dit geval, van radio-energie afkomstig van jouw telefoon. Dan eigenlijk van het radartoestel. Dus die telefoon dat in jouw broekzak zit, hè, hou hem maar eens goed in de oog. Hè. Want dat ding vertrouwen we dan plots niet meer. Hè. Nee, maar daar komt het op neer. Ook, groot voordeel, geen voorverwarming. Omdat we niet op van die hoge vermogens moeten gaan uitzenden. Hip, hip, hoera. We hebben geen magnetron nodig om die hoge vermogens te kunnen uitzenden, dus ook geen voorverwarming. Dat wil zeggen, je zet dat toestel aan, up, en als alle software opgestart is van zowel het radarscherm en het radartoestel zelf, onmiddellijk, in één knip, radartoestel aan, je moet alleen nog maar even de range afstellen en je bent klaar om te vertrekken. Dus, heel goed, groot voordeel. Ook veel minder, omdat de ontvanger zo selectief is, heb je ook veel minder zeestoring. Want we weten al, op onze moderne pulsradars hebben wij automatische systemen die dat voor ons makkelijker kunnen filteren. Hè, die eigenlijk die storingen makkelijker kunnen uitfilteren, zoals de zeestoring. Breedbandradar heeft dat ook, maar omdat die zo selectief zijn, heb je nog minder zeestoring. Dus dat wil zeggen, hé, sea clutter zoals we gezien hebben, geen enkel probleem, die filtert dat er allemaal uit. Hé, ik zeg niet dat het nog niet kan voorvallen dat het er is, maar het is een pak minder nog dan die pulsradar dat we gezien hebben. Ook ruis is een pak minder, hé, en ook valse echo's ook een pak minder. Maar het is niet onmogelijk. Dus dat wil zeggen, het kan nog voorvallen dat het gebeurt. Het komt niet vaak voor, maar het kan. Hè? Dus daar moet je ook bewust van zijn als je het gebruikt. Hè? Maar normaal gezien zou het nog amper mogen voorkomen. En het is dus ook compacter. Hè? Dus vaak heb je dan een veel compactere en lichtere technologie. En ook veel lager verbruik. Hè? Met betere nauwkeurigheid op laag bereik. En dat is hetgeen wat dat wij willen hebben. Hè? Laag verbruik, hip hip hoera. Het verbruikt een pak minder hé, aan boord, dus we kunnen al wat meer doen, hé, wat meer schermen hangen. En ja, het is ook beter nauwkeurig op laag bereik, dat is ideaal, want het is net daar dat we vaak, zeker als pleziervaart zijnde, het meeste willen gaan zien. Dus dat is een heel groot voordeel. De nadelen. Uiteraard, deze technologie kent een paar nadelen, waarvan je heel bewust moet zijn als je dat gebruikt. Dus, nadeel nummer 1, obstakels, waaronder antennes bijvoorbeeld, en masten die in heel kort bereik zijn van het toestel, die geven mogelijk storing. Dus, omdat natuurlijk dat toestel eigenlijk zeer kort kan kijken, kan het dus gebeuren dat jij storing kunt hebben van die masten en van die antennes. Dus dat je daar last van hebt. Dat kan een probleem zijn, dus hou daar rekening mee. Kijk goed in de installatiehandleiding van de fabrikant, wat die u adviseert, wat de minimumafstand is dat die adviseert van antennes, of hoe kort of hoe ver dat die moet geïnstalleerd worden. Kijk daar heel goed naar. Dat je daar zeker geen fouten mee maakt, want anders heb je aan die technologie niet veel voordelen, jammer genoeg. Maar hou daar dus rekening mee. Het bereik is ook beperkter. En nu kan je zeggen, allee zeuren, het bereik is beperkter. Nu, er is natuurlijk een verschil tussen de technologie, de breedbandtechnologie dat 10 jaar geleden is uitgekomen en technologie dat nu op de markt is gebracht. Wat heeft men gezien eigenlijk? Eigenlijk bij de breedbandradar standaard, de breedbandradar, omdat dat ook aan een lager vermogen uitzendt, hè, is qua bereik ook beperkter. Dat wil zeggen, standaard, vroeger gaf men eigenlijk aan dat het kon niet zijn dat een breedbandradar verder kon waarnemen dan 16 zeemijl.
Er zijn er breedbandraders die niet meer dan 12 cml kunnen waarnemen, of die dat goed kunnen waarnemen, enzovoort. Nu, vandaag de dag is dat verbeterd. En er zijn nu breedbandraders op de markt die dat ook dat probleem oplossen. Maar het is dus standaard, moet je ervan uitgaan dat het mogelijk is dat een breedbandradar een kleiner bereik heeft. Dus als je zegt, ik wil 24 cml weer kunnen zien, die breedbandradar, dan zal je goed moeten kijken of dat toestel in staat is om dat te doen. Nu, vandaag de dag, 10 jaar later, is die technologie een pak beter geworden. Maar weet dus, als u met een breedbandradar vaart, en het is afhankelijk van wanneer dat toestel op de markt is gebracht, kan het nog altijd zijn, hè, dat het een probleem is. Hè. Dus als je ver wilt kijken, kan het een probleem zijn. Ook storing door pulsradar kan gebeuren. Gaat u bijvoorbeeld een havengeul binnenvaren met uw breedbandradar en zijn er toevallig een paar vaartuigen aan het varen met een pulsradar die actief is, dan kan dat zijn in die kleine ruimte, omdat die ontvanger zo gevoelig is, dat u daardoor storingen sneller gaat ondervinden aan die verdomde pulsradars toch. Oh, het is weer technologie van vroeger, hè. Nee. Maar dat kan dus gebeuren, dus hou daar rekening mee als dat gebeurt, dat je zegt, allee zeg, Seuren heeft gezegd dat de breedbandradar weinig tot geen storing heeft. Jawel dus, hè. Pulsradar, hè. Kan gebeuren, hè, dat je daar storingen van ontvangt. Hè. Dus het is allemaal niet feilloos, zoals ik al zei. Ook een heel, heel belangrijke voor de mensen die op zee varen, en die zeggen, ik ga verder de zee op, waar dat iets meer voorkomt, dat is de rekken of de sart. Die zijn moeilijk en eerlijk gezegd niet detecteerbaar. Ik heb gezegd moeilijk. Maar eigenlijk wil dat zeggen, het is gewoon niet detecteerbaar. Nu, rekken, we weten dat, radar beacon of radio beacon of whatever dat je het wilt noemen. Radar beacons, radarbakens, SART, Search and Rescue Transponder, dat zijn fysieke, actieve radarbakens. Dat wil zeggen, dat zijn toestellen die worden aangezet en die gaan luisteren naar een radarsignaal om daarop te reageren, zodanig dat er op jouw radarscherm iets kan getekend worden aan de hand van hoe dat zij het signaal gaan terugreflecteren naar jou. He? Door actieve pulsjes terug te reflecteren. Wat is daar het probleem mee? Nu, jouw breedbandradartoestel die zendt uit aan een geweldig laag vermogen tegenover. He? Als we dat in vergelijking stellen van die pulsradar. We weten, de pulsradar, de meeste pulsradars die vandaag eigenlijk rondvaren, die starten van een vermogen van 4 kilowatt. Dus dat wil zeggen, onder de 4 kilowatt vind je amper pulsradars. Nu, wat wil dat dus zeggen? Als je dan natuurlijk een breedbandradar hebt dat maar 4 watt maximaal uitzendvermogen heeft, dat wil zeggen dat zijn maximaal uitzendvermogen 1000 keren zo klein is als die pulsradar. Dat wil ook zeggen natuurlijk, die rekkens en die sarts, die gaan dat eigenlijk niet kunnen waarnemen. Die hun ontvangers zijn daar niet voor gemaakt om zo'n zwakke vermogens om daar te op gaan reageren. En daarom eigenlijk kan je die dingen eigenlijk niet zien. Dus voor de mensen die op zee varen en die zeggen, ik ga verder van de kust, let hiermee op als je zegt, dit is belangrijk voor mij dat ik die bakens kan zien. En ik persoonlijk ken wel wat situaties waarin dat ik toch dan liever die bakens zie als ik verder op zee ga met een radartoestel. We hebben het in de praktijk al een paar keren gedaan. Dan is dat toch wel, kan dat toch wel een probleem zijn als jij daar eigenlijk als je daar afhankelijk van bent aan de hand van het gebied waar je invaart. Dus hou daar goed rekening mee. En ook het detecteren van regen, regenbuien, is niet altijd mogelijk. Wel, in het begin blijkbaar heb ik gelezen van de breedbandradar, zou het zo geweest zijn dat eigenlijk standaard regen niet detecteerbaar was. Hè? Dat had een specifiek signature. En men heeft standaard, om storingen te vermijden van het breedbandradartoestel, regen uitgeschakeld. En dat was heel moeilijk voor dat te kunnen onderscheiden dan ook van de rest door dat unieke signature. Nu, hierdoor, in de eerste breedbandradartoestellen is regen niet detecteerbaar. Dus dat wil zeggen, ben jij iemand die afhankelijk is van regen,
dan moet je daarmee rekening houden. Nieuwere radartoestellen, raadpleeg weer de handleiding van de fabrikant en kijk goed naar de voorwaarden van de fabrikant. Nieuwe breedbandradartoestellen hebben vaak een functie, een regenknop, en die regenknop dient om ook regen te kunnen laten zien op het toestel. He, dus dat ook specifiek dat signature kan worden gedetecteerd en dat je toch nog regen kan zien. Maar hou daar dus rekening mee als je vaart met een iets ouder breedbandradartoestel. En ouder, ja, tussen dit en 10 jaar geleden, oud is het niet echt. Maar het kan dus zijn dat je in de praktijk zo'n toestellen tegenkomt. Als jij zegt, ik ben afhankelijk daarvan, moet je ermee rekening houden en zien of dat al dan niet een probleem voor jou is. Of moet je dat al dan niet oplossen. Dus weet dat. En ook, en dit is het belangrijkste, we kennen de 3 regels, weten we het nog, de 3 regels van een goede reflectie, of een object succesvol kunnen waarnemen met radar. Het object moet, regel nummer 1, het object moet waarneembaar zijn. Regel nummer 2, dat is opgelost, het object moet waarneembaar zijn. Regel nummer 2, het object moet uit zodanig materiaal gemaakt zijn dat het goed onze radioenergie reflecteert. Dat probleem is ook opgelost met ons breedbandradartoestel, excuseer. Maar de 3e is nog niet volledig opgelost. En dat is, het object moet beschikken over een goed reflectievlak. Dus daarom ook, bij breedbandradar kan het, het is altijd een positief ding om een radarreflector op jouw boot te hebben. En die radarreflector die zorgt er dan ook voor dat er altijd een goed reflectievlak is, dat radio-energie dus goed erop kan terugreflecteren naar de bron, naar dat radartoestel, en dat u beter zichtbaar bent. Want als u vaart met een vaartuig, dat heel eigenlijk geen goede reflectievlakken heeft, ook met breedbandradar, worst case scenario, bent u niet erg duidelijk zichtbaar. Dat komt niet heel veel voor, maar het is niet feilloos. Hou daar dus rekening mee. En daardoor, een radarreflector helpt. Altijd. Dus, voor de mensen dat liggen te discussiëren over de radarreflector enzovoort, is het noodzakelijk. Het is eigenlijk wel een heel goed ding dat u heeft. Dus ook ik heb daar ook mijn twijfels over gehad, ook omdat ik in der tijd niet goed begreep van deze technologie, welke technologie wordt gebruikt. Maar sinds dat ik mijn opleiding en mijn examens van radar succesvol heb voltooid, denk ik daar helemaal anders over. Ook omdat ik nu ook over die kennis beschik in verband met radar. En ik kan jullie zeggen, voor de mensen dat niet hebben die kennis, of bij wie dat de kennis beperkt is, het kan een verschil uitmaken. Dat is ook de reden dat je ook heel vaak op kunstwerken, zowel op de zee als binnenwater, radarreflectors ziet. Dat is niet alleen voor de pulsradar, maar elk radartoestel heeft daar wel baat bij. Nu, ik ga even een voorbeeld laten zien. Ik wil me alvast excuseren voor het volgende beeld op de volgende slide. Waarom? Omdat die niet zo goed is. Maar ik vond er eerlijk gezegd ook geen ander. En dat is een foto van Lorenz. En dit is eigenlijk de situatie, als ik even mijn muis neem. We gaan eigenlijk zien, als we tussen boten manoeuvreren, hoe dat eruit ziet op een pulsradartoestel en een breedbandradartoestel. Wat een wereld van verschil dat kan zijn. En ik wil nog even benadrukken, die foto van Lorenz, die is gemaakt ongeveer 10 jaar geleden. Dus zelfs nu, tegenover 10 jaar geleden, is die breedbandradar nog meer verbeterd, nog fijner, nog nauwkeuriger geworden, die technologie. Dus dat is al een wereld van verschil tegenover wat we op de volgende slide gaan zien. Dit is eigenlijk, en ik wil me nogmaals excuseren, het radarbeeld. Nu, soms helpt het om een beetje naar achter te gaan in je stoel, of bijvoorbeeld de video even op klein scherm te zetten, om eigenlijk beter de beelden te kunnen zien. Maar wat zien we het verschil? De linkerfoto is van dezelfde situatie. Een pulsradartoestel, het beeld van het pulsradartoestel, en de rechterfoto is een breedbandradartoestel. Nu, wat zien we? We gaan die even vergelijken. We zien al, het pulsradartoestel is veel minder verfijnd,
dan in dit geval het breedbandradartoestel. Dat is al één ding dat we zien. Ook, we zien dat hier allemaal op de pulsradar, dat is allemaal goed en wel. We staan trouwens bijna op de minimumafstand. Niet volledig hoor, maar we staan toch al heel hard ingezoomd. En we zien op ons pulsradartoestel dat eigenlijk het eerder grote blopjes zijn geworden die zeer onduidelijk zijn van oké, die schepen of die plezierjachten die voor anker liggen, ja, waar zijn die precies? Dat is eigenlijk een klein beetje een probleem. Hè? Maar ook, we zien hier nog iets veel belangrijker. Kijk eens, deze grote cirkel. Dit is een dode hoek. En dit heeft te maken met de minimumafstand. Dus net op de plaats waar wij het meeste willen zien, zien wij niets. En dit is een probleem. Dit is een probleem met pulsradar. Dus in nauwe water, je ziet pulsradar, heel erg groot nadeel. Nu, als we dan de breedbandradar zien, dan zien we al veel meer informatie. We zien ook dat de echo's die gegeven zijn, dus van de vaartuigen die liggen, we zien eigenlijk al bijna volledig de vormen van de vaartuigen, van de boten. Dus we hebben een veel beter beeld van hoe dat die boten er in realiteit uitzien. En kijk eens, net naast onze boot hier zien we dat we eigenlijk tussen twee boten in aan het varen zijn. We hebben een heel mooie vorm van die vaartuigen. Dus wij zien heel erg duidelijk hoe die vaartuigen eruit zien en we zien heel duidelijk ons pad. En nog kunnen wij in realiteit inzoomen, hè, beste kijkers. Dus dat we letterlijk tot naast de boot kunnen zien, dat je letterlijk, ik denk, de meeste minimum ranges, dus dat wil zeggen van jouw middelpunt, van jouw radarbeeld tot de buitenkant. De kleinste range dat je kan nemen bij de meeste breedbandradars is 25 meter. Dus dan kan je letterlijk, als je in de haven vaart, bij wijze van spreken, kan je letterlijk overal langs varen, kan je elke steiger, elke boei in die haven makkelijk zien liggen, elke boot in die haven, kan je letterlijk bij wijze van spreken, ik raad het niet aan, maar zou je technisch gezien op dat radarbeeld perfect in de haven kunnen manoeuvreren. Ik raad het absoluut niet aan, maar dat is wel eigenlijk, kan het technisch gezien. En je ziet, het is veel verfijnder, veel minder blobberig, veel duidelijker radarbeeld. Hey. Natuurlijk, hoe verder dat wij gaan, en dat heeft ook te maken met de horizontale, stralingsbundelhoek, dan zitten wij met iets groter en meer blobberig beeld, maar vooral waar dat het belangrijkste is, kortbij hebben wij een zeer precies gedetailleerd beeld. En ik wil nogmaals zeggen, dit is met technologie van 10 jaar geleden. Ondertussen is dat een pak beter geworden. De conclusie. De conclusie, dat is eigenlijk onze laatste slide van vandaag. Wat is nu belangrijk? Of wat? Ik heb er al heel veel over nagedacht, heel veel over zelf wat op liggen sommen van welke advies geef ik jullie het beste. Om ervoor te zorgen dat jullie veilig zijn, om te zorgen dat jullie eigenlijk op een verantwoorde manier hiermee te werk gaan. En dat is, eigenlijk, die breedbandradar, dat is een ideaal en betrouwbaar instrument en alternatief voor kleine boten. Weten we het nog? De straling, de elektromagnetische straling, enorm klein. Dus, moeten we ons geen zorgen voor maken. We kunnen verschrikkelijk kort kijken. Als ik dat bij mij aan boord zou installeren, kan ik de neus van mijn eigen boot zien. Zo kort kan ik kijken. Ideaal dus. Je kan er enorm veel mee zien, dus bijna elk vast materiaal in de omgeving kan je waarnemen met dat radartoestel, omdat die zo verfijnd te werk gaat. Je krijgt ook in die kleine ruimtes een heel duidelijk radarbeeld. Het is een droom. Het is gewoon een droom. Het is een moderne radar, zoals dat we dat zeggen. Het is ook zeer handig voor de kustvaart, naar mijn mening, in vreemde water. Ik denk maar aan Engeland. Ligt er vol visboeien in de ondiepe zones, net naast de kust. Vol met vistonnetjes. Mensen dat er gaan varen zijn, die weten dat. En wat is het verschrikkelijke aan die vistonnetjes? Geen radarreflector, van die blauwe plastieke tonnen, waar wie weet wat ingezeten heeft, olie, water, geen idee. En daar hebben ze dan met een houten stok of een bamboestok een zwarte vlag opgeplant. Voilà, hier gaan we dan.
Veel succes als je daar 's nachts passeert, maar zelfs overdag moet je bijna permanent iemand van voor op de boot gaan zitten om zeker te zijn dat je ze allemaal gezien hebt. Met breedbandradar kan jij technisch gezien, als alle voorwaarden van de waarneming voldaan zijn, kan jij technisch gezien al die vistonnetjes zonder probleem waarnemen met jouw radartoestel. Met een pulsradartoestel kan jij die objecten niet waarnemen. Wat een heel groot voordeel is weer, als je bijvoorbeeld aan nachtvaart doet, raad ik het aan? Nee, ik raad niet aan om 's nachts in de Engelse wateren te gaan varen met duizenden van die vistonneltjes rond jou. Voordat je het weet, vaar je erover, steek dat achter je roer en je prijzen. Maar het biedt meer mogelijkheden. Dus dat is wel heel belangrijk. Dus kustvaart in vreemde wateren, perfect toestel. Wat is mijn advies? Maar dit is afhankelijk van persoon tot persoon en wat je ook wil gaan doen. Hè. Mijn persoonlijke mening, uit mijn ervaring, is als volgt. Voor navigatie buiten de 6 zeemijl ongeveer, dus eigenlijk wil ik daarmee zeggen verder op zee, zeker wanneer dat je met al die radarbakens te maken krijgt en ook dat alles veel beter zichtbaar is op grote afstand, is nog steeds naar mijn mening een pulsradar aangewezen. Je kan bijvoorbeeld, dat hangt er vanaf hoe fanatiek dat je bent, twee radartoestellen hebben. Hè? Een breedbandradartoestel en een pulsradartoestel. Hè? Ik weet niet tot hoever dat wij daarvoor in staat zijn om dat te doen, maar als je iemand bent dat er echt fanatiek in wil gaan, eigenlijk is dat de beste oplossing. Hè? Maar oké, allez, fanatiek. Als je daar ver in wil gaan, dan is dit eigenlijk de beste oplossing gewoonweg. Maar natuurlijk, hè, dat is een keuze die ieder voor zich moet maken met het budget dat hij of zij heeft en welke ambities uiteraard. Dat is heel belangrijk. Er zijn mensen die de oceaan overgestoken hebben met een breedbandradartoestel zonder probleem. Het is heel afhankelijk van jouw vaargebied. Zoals ik al zei, van ja, zit je met in water met veel vistonnetjes, met veel kleine obstakels of niet, of ga je in wateren varen waarbij er heel veel radarbakens zijn, dat je toch liever die radarbakens kan waarnemen, dan ga je beter met pulsradar. Zit je met veel kleine obstakels in bepaalde wateren, of zit je toch altijd binnen de kust te varen, kan het misschien interessanter zijn van zo'n breedbandradar te nemen. Vaar je in nauwere wateren? Breedbandradar. Ja, het zijn allemaal van die ideeën. Maar, en nu komt het, beste kijkers, het belangrijkste advies van ze allemaal, en ik kan het niet genoeg benadrukken, hè, want er zijn nog steeds gevaren hieraan, deze technologie. Dit radartoestel, de breedbandradar, indien deze voldoet, hè, deze kan technisch gezien verantwoord gebruikt worden in nauwe wateren, denk maar aan de binnenwateren, ik denk maar aan de havens van de kust, ook de kleinere havens van de kust, ook de binnenwater, dit radartoestel kan daar in oude wateren op een verantwoorde manier worden gebruikt, op voorwaarde dat men beschikt over de juiste apparatuur, dus ook het radartoestel en alle navigatieapparatuur dat daar rondkomt, en uiteraard certificatie. Ik denk dat dat heel belangrijk is, omdat er ook al, zoals dat we de radarbeelden bekeken hebben, ook al zie je veel meer, er zijn nog steeds dingen die je niet ziet, of niet goed ziet, of heel slecht te herkennen zijn. Dus weer, goed, juiste apparatuur en certificatie. Waarom? Mensen die een certificaat hebben op de binnenwateren, die weten met wat ze bezig zijn. En die zullen ervoor zorgen dat ze de juiste apparatuur aan boord nemen om hun tocht veilig en verantwoord te laten verlopen. Dus laat je daar zeker niet over overhalen door iemand van, oh, ik zit op de binnenwater, ik zal maar snel hier een breedbandradar erop gooien en we zijn vertrokken zonder radarbrevet enzovoort. Ik raad dat af. Meer daarover in volgende video, dan gaan we daar dieper op in waarom en hoe en wat is daar belangrijk aan en wat is mijn advies naar jullie. Ik denk dat dat het belangrijkste is. Mensen die een radardiploma hebben, die weten met wat ze bezig zijn, dat zijn ook mensen die weten wat ze juist niet moeten doen. En die ook hun grenzen hebben leren kennen. En die ook weten, het is
niet, en die ook weten, het is niet omdat je een radardiploma hebt, dat je zomaar een vrijgeleide hebt om zomaar elk schip met elk radartoestel door die wateren te gaan varen bij beperkt zicht. Die weten dat ook en die gaan er heel verantwoord, normaal gezien, mee omgaan. En ik zeg dat vanuit een standpunt, en ik wil daar heel duidelijk nogmaals mee zijn, zoals in de laatste video, ik zeg dat niet uit het standpunt van, hey, ik heb hier een radardiploma en jullie hebben dat niet, en dat is super moeilijk, ik heb dat, ha ha ha. Hey, kijk jullie daar staan. Nee, dat zeg ik niet. Wat zeg ik wel, dat is, kijk, ik heb een radardiploma behaald, ik ben er trots op dat ik dat ook voor een stuk behaald heb, want het was geen gemakkelijke, het waren geen gemakkelijke proeven, de opleiding was ook zeer complex, maar als je zegt, ik heb daar de tijd voor om het te doen, of ik wil daar de tijd voor nemen, ik wil daar de moeite voor doen, om dat te volgen, ik wil daar ook het geld in duwen, de investering in maken, en omdat ik daar ook interesse in heb, ik heb daar ambities in, hè, dan zeg ik van, waarom zou jij het dan niet kunnen? Als jij dat wil gaan doen, en jij kan dat doen, en jij wil die investering doen, en je wil de tijd erin steken, en je wil ervoor gaan, doe maar. Dan kan iedere persoon die zoiets zegt, die kan dat behalen, dat certificaat. Dat is geen enkel probleem. Maar je moet eraan beginnen, je moet het gaan doen. Als je zegt, ik wil op de binnenwateren of in een zone gaan varen, waarbij dat zo'n certificatie verplicht is. Ik denk dat dat het belangrijkste is. Nu, beste kijkers, we gaan er meer over praten in volgende video. En volgende keer gaan we het hebben over de inlandradar of de binnenvaartradar. Nu, bedankt voor het kijken. Laat zeker je vragen, vergeet zeker je vragen niet achter te laten. En dan is het tijd om afscheid te nemen. Ik zie jullie op het water en op zee. Vaar veilig.